Wiskunde is gewoon een vak waar je echt, tenminste waar ik echt mijn hoofd erbij moet houden. Ik bij gym. Ja? Jij moet je hoofd erbij houden bij gym. Nee, je moet juist wegduiken met je hoofd, anders krijg je een bal er tegenaan. X is next. Voor en door de next generation. Dus luister mee. We hebben wat te vertellen. Hallo allemaal en leuk dat je kijkt of luistert naar alweer een nieuwe aflevering van de podcast X is Next. Mm-hmm. Ik ben Emily van den Braak en ik ben hier samen met... Bailey Coates. En Maarten Noordzij. En vandaag gaan we het hebben over hoe kies je een middelbare school. Ja. Enig. Nou dames en heren, ik was dus gaan opzoeken. Ik was mijn research gaan doen. Je research? Over de middelbare schoolkeuze en ik typ letterlijk in middelbare school zoeken. En minimaal de eerste 4 sites die opkwamen, oh God, waren gericht op ouders. 4 sites, de 4. Eerste. Ja. Terwijl Jeetje. Kinderen de keuze moeten maken. Ja, je moet toch zelf je keuze maken. Ja, gaan die ouders naar middelbare school? Blijkbaar. Nee, maar ik vroeg me eigenlijk af, want hoe hebben jullie zelf een middelbare school gekozen? Voor mij is het alweer een tijdje geleden. Ja, voor mij ook. 8 jaar. Jeetje. Even graven, hoor. Nou, voor mij 5 jaar, maar nog steeds. Moet ik heel eerlijk antwoord geven? Vertel. Nou, bij mij was het eigenlijk gewoon lekker de dichtbijzijnde school. Lekker oh ja, makkelijk. Dat snap ik wel. Ik heb daar ook op uitgekozen hoor. Ja, toch? Ja. Kijk, uiteindelijk moet je ook je goed voelen bij de school, maar als het even 30 minuten fietsen is of een 5 minuten fietsen, snap je? Ja, dan kies je toch voor de 5 minuten hoor. Dus als jij één school echt geweldig zou vinden en de andere wat minder, maar die ene die is een half uur fietsen en die andere is 5 minuten dichterbij, 5 minuten fietsen. Half uur is lang, hè? Ja, maar het is ook gezond. Ook gezond om even een half uurtje dag? Te fietsen, hè? Ja. Elke dag. Elke dag heen en terug, hè? Het is een uurtje fietsen. Ik vind het gezond. Ja, want hoe lang fiets jij? Fiets je überhaupt? Nee. Maar... Nou. Maar kijk, ik zou denken van... Het is wel goed, toch? Je moet het wel echt naar de school gaan waar je echt heen wilt. Ja, afstand. Nou. Ja. Nou, ik vond het wel belangrijk. Ja, maar op zich... De school van 5 minuten fietsen, daar voelde ik me ook wel goed bij. Dus toen dacht ik, daar kies ik dan toch voor? Ja, nee, heb ik zo ook is gedaan, bij mij gegaan. Hoor. Ik heb toch wel gekozen, zeg maar, voor de school waar je ook goed voelt, waar het gezellig is. Tenminste, toen ik mijn school binnenliep, toen dacht ik wel, het voelt wel alsof ik het hier naar mijn zin ga hebben. Maar die was ook dichtbij. Dames, moeten we niet gaan kijken naar wat de groep achters nou eigenlijk willen? Daar ben ik ook benieuwd naar. Onze verslaggevers Ruben en Siem zijn op pad geweest en hebben aan groep 8 leerlingen gevraagd wat zij belangrijk vinden aan een middelbare school. Goede juffen en meesters... Goede lokalen en goed materiaal. Wat je soms eens in de zoveel tijd gewoon ergens naartoe kan op vakantie of gewoon een sportreis. Dat je ook een speciale klas hebt van alles, een sportklas. En weet ik veel, rekenklas, van alles een klas. Weinig huiswerk. Gewoon leuke uitjes zoals paintball zo met de klas. Heel veel gezelligheid en ook vooral hele lieve leerkrachten. Nou, dat het een gezellige sfeer en... niet al te groot en zo is. En wat vind jij belangrijk voor je dochter? Dat ze het niveau gaat doen waar ze zichzelf het prettigst bij voelt. Gezelligheid, een leuke sfeer ook. En wat vind jij nou belangrijk wat een middelbare school echt moet hebben? Kluisjes. Dat de school ook ruimte heeft voor bijvoorbeeld muziek en recreatieve dingen. Nou, ik hoor veel over sfeer. Heel veel. Dat toch wel heel belangrijk is. Ja. Maar ook iets over de kantine. Ja, het is toch wel belangrijk dat je gewoon in je tussenuur wat lekkers kan halen. Ja. En de kluisjes, viel me ook op. Vooral ook niet de dure kantines, hè? Nee. Dat zie je wel erg terugkomen. Maar in de kluisjes is het ook echt een ding dat je je telefoon moet kunnen opladen. Ja? Wij kunnen dat. Kluisjes, dat willen ze tegenwoordig. Ja. En dan heb je een flatscreen tv erin zitten. Je hebt Netflix kijken in je tussenuur. Ja, ik gebruik mijn kluisje niet hoor. Nou, jullie ik doe wel? Er 2 boeken in en dat is het dan verder wel. Of alleen in december? Dan ligt er een chocoladeletter. Ja, in december voor de chocoladeletter. Ja. Geweldig. Maar ja, dan heb je eigenlijk gekozen voor een middelbare school. Maar zit je dan wel op je plek? Ben je tevreden? Ja, is de sfeer wel goed? Ja, dat is een belangrijke vraag. Onze verslaggevers, wederom Ruben en Siem, zijn op pad gegaan en hebben aan een aantal brugklassers gevraagd wat zij vinden van hun keuze voor de middelbare school. Toen ik in groep 6 zat, ging ik al een keer met mijn zus mee voor deze school te kijken. De sfeer was ook wel best leuk. Ik moest kijken waar mijn bradda's naartoe gingen. Ja, de meesten kwamen naar deze school, dus ik dacht, toch, dat ga ik ook. Maar ook gewoon de meeste achten van de achterneef van mij.
En de meeste ken ik dus daardoor. Dus die sfeer is wel goed. De sfeer hebben natuurlijk de school en de docenten moesten wel een beetje leuk zijn. Ja, ik heb ook naar andere scholen gekeken, maar hier hadden ze een HVBO brugklas en dat was nodig. Hebben jouw ouders mee bepaald bij jouw middelbare schoolkeuze? Ja, ze vonden het vooral belangrijk dat ik de school leuk vond, maar ze moesten ook zelf wel een goed gevoel hebben bij waar ik elke dag heen zou gaan. Dat het een school was voor mij advies. HVBO, dat heb je niet op alle scholen. Het was niet, want dan moest ik een anderhalf uur fietsen. Wie heeft daar nou zin in? Dus toen ben ik toch maar naar deze school gegaan en er gingen ook weinig mensen heen. En ik dacht, ah, lekker sfeertje en zo. Nou, ik vind het wel heel grappig. Ja, maar weer kwam de sfeer. Ik hoorde het sfeertje ook weer. Ja, ja. Is toch wel echt heel belangrijk. Ja, ik wil net zeggen. Maar er was ook één iemand aan het begin die gaf duidelijk aan dat het sfeertje kwam door zijn bradas. Ja, ja. Door zijn bradas kwam het sfeertje. Ja. Anders ging die niet. Ja, de mensen om je heen zijn ook altijd belangrijk bij school, hoor. Ja. Vind ik ook. Maar dat kan je natuurlijk niet van tevoren bereiken, hoor. Nee, de sfeer ligt natuurlijk niet alleen aan de school zelf, maar ook aan de mensen. Ja. Op de school. En de kantine. En de kluisjes. Maar ja, dus of je kiest de school zelf, of er is een loting. Ja, want je kan niet altijd gaan voor de eerste keuze die je wilt. Nee. Echt niet? Nee. Nee. Want... Dus wanneer? Ja, al een tijdje. Ik had daar geen last van. Is dat iets dan? Ja, tegenwoordig is dat wel echt een groter ding geworden. Ja, ik hoor het alleen maar. Ja. Loten. Oké. Hoe werkt zo'n loting eigenlijk? Ja, nou, iedereen moet dus een voorkeurlijst opgeven. En dat kan echt gaan naar 10 scholen. Dat is echt heel veel. En dan ja, een centrale loting en een matching systeem die elk leerling 1 lotnummer geven. En dan wordt er eerst gekeken naar je eerste voorkeur. En als die vol zit, dan naar de tweede voorkeur. En zo gaat het verder. Oh, dus je kan zelfs gewoon op je 5e voorkeur. Ja, of uitkomen. Zelfs op je 10e, waar je gewoon helemaal niet naar school nee, misschien wilt. Nee, misschien zijn je bradda's daar genezen. Nee, misschien zijn hey. Wie we ook hadden uitgenodigd in de studio en wie eigenlijk zou komen, is de minister van Onderwijs, Arie Slob. Ja. Helaas is er iets tussen gekomen, dus moest hij het afzeggen. Maar we missen je wel hoor, Arie. We missen je graag hier gewild. Hij mist ons waarschijnlijk ook. Ja, dat zeker. Kan niet anders. Wat wel een groot verschil is tussen basisscholen en middelbare scholen, is dat je op de middelbare school heb je veel leuke projecten waar je aan mee kan doen. Zeker. En waar je je stem kan laten horen. Zoals ook bijvoorbeeld onze podcast. De podcast? Ja, hoe leuk is dat? Ja. Maar een ander orgaan wat iedere school heeft, is de leerlingenraad. En daar kan je ook je stem laten horen. We hebben iemand uitgenodigd die wat komt vertellen over de leerlingenraad. Kom er maar bij. Pepijn. Ga welkom. Lekker zitten. Ga even een plekje opschrijven. Gaat hij zitten, een lekkere warme stoel. Kom lekker zitten. We hebben hier verwarmde stoelen. Lekker in de microfoon praten. Wat een luxe. Nou, stel je even voor. Nou, ik ben Pepijn de Ridder. Ik zit in 4 HAVO en ik ben de voorzitter van de leerlingenraad. Nou, wat leuk. Ja. Wat voorzitter ook nog eens. Niet alleen onderdeel, ook gewoon helemaal voorzitter. Ja. Jij bent eigenlijk gewoon de baas. Alles gaat door jou heen. Ja, zeker. Nee. Ja. Nou, klinkt wel leuk. We zijn eigenlijk wel benieuwd hoe jij je middelbare school hebt uitgekozen. Ja, vertel. Nou, in principe zat ik een beetje te kijken wat is dichtbij, want ja, dat is toch wel belangrijk. Ook ja. Weer, ook ja, weer. Kijk, het is toch wel om die afstanden. Maar ik zat ook te kijken naar wat is de sfeer in de school, ook weer belangrijk. En ja, dat was eigenlijk de enige 2 dingen waar ik naar keek. En de andere scholen waar ik kwam, daar dacht ik ook van, is dit het? Nee, niet helemaal. En ja, Keimunk was gewoon de school waarvan ik dacht, nou, is leuk. Ja. Gewoon van je gevoel afgaan. Ja, precies. Ja. Moet je ook doen, toch? En ik heb eigenlijk wel een vraagje, want stel je komt in de brugklas, kan je dan gelijk meedoen in de leerlingenraad? Ja, in principe wel. Je wordt dan uitgenodigd voor een beginprocedure. Ga je gewoon even kijken van hoe loopt het, wat doe je? En ja, dan kom je uiteindelijk verder als je het goed doet. Oké, nou. Maar hoe loop je, wat doe je? Wat bedoel je ermee? Begin? Nou ja, je hebt natuurlijk in de leerlingenraad zit je een beetje te praten over wat er in de school gebeurt. Bijvoorbeeld... Nou ja, Sinterklaas natuurlijk. Want wij doen met Sinterklaas doen we bijvoorbeeld chocoladeletters in de kluis doen. Ja. Of we doen gezellig met pepernoten strooien in Sinterklaas pakken. Ja, ja. Is die ook weer. Ja, ook superleuk natuurlijk. Daarnaast... Want dat wilde ik eigenlijk ook nog aan je vragen. Van ja, wat doet de leerling? Ja, nou dat waar is... Waar zetten jullie ze voor in? Nou, we zetten ons in voor de leerlingen in principe. We zorgen dat de leerlingen het leuk hebben op school. Daarom heet het ook de leerlingenraad. Toevallig. Ja. Maar we zorgen dat de stem van de leerling ook gehoord wordt. Want dat is natuurlijk hartstikke belangrijk op een middelbare school. Ja. Kunnen jullie ook bijvoorbeeld docenten op hun vingers tikken als iets
fouten? Nou, daarvoor kan je beter naar een teamleider gaan. Want wij hebben niet echt zeggenschap over de docent, helaas. Helaas. Kijk, dat zou ik nou leuk vinden. Ja. Was wel grappig geweest. Was heel grappig geweest. Nou, dankjewel Pepijn. We hebben goed een aantal vragen kunnen stellen over de leerlingenraad. En we hopen je snel weer een keertje weer te zien. Dankjewel. Ja, leuk. Dankjewel. Tot ziens. Schuif weer een plekje op, jongens. Ja, oh, jij blijft maar verplaatsen. Naar je stoel, naar de verwarmde stoel. Extra warm. Oh, nou heerlijk. Ik vind dat we eigenlijk al heel lang aan het wachten zijn op iets wat eigenlijk iedere aflevering weer terugkomt. Klopt. Vertel jij eens wat jongen. Het is. Het Rad van Maarten. Woehoe! Natuurlijk, daar hebben we allemaal zo lang op zitten wachten. Jij me eens even pakken. Ik ga hem erbij pakken. Ja. Hij is nog verstopt. Hier hebben we toch zo lang op gewacht, jongens. Ja, want hij heeft hem helemaal achter slot en grendel verborgen. Moeten we weer helemaal pakken. Er liggen allemaal draden op. Gaat helemaal niet goed. Flexibel. Ik hoor heel veel geklaag op de achtergrond ook. Daar is hij hoor. Oh. Horen jullie me weer? Jazeker. Pas wel. Daar ben ik weer. Ik heb het rad voor mijn neus staan. De mensen die kijken, die kunnen het zien. Ja, het is gewoon een mooi rad. Hier. Hoor je me een beetje? Zo klinkt hij. Ja, zo klinkt hij. Dat is gewoon het geluid van een rat. Dat hoor je gelijk. Het duurt weer veel te lang. Geef er gewoon een lekker slinger aan. We kunnen niet wachten. Ik hou gewoon zo van het rat. Dames en heren, ik ga er even een zwengel aan geven. No. Let op. Het dilemma. Dilemma. Hij is op een dilemma gekomen. Oh. Dat betekent dat ik een paar lastige vraagjes voor jullie heb. Oh. Als het goed is. Ik ga naar mijn plekje toe en ga kijken wat voor vragen het zijn. Oh, ik ben weer heel benieuwd. Ja. Zo, dames en heren, ik ben weer terug op mijn plek. Je zit weer. Ja. En er ligt hier ineens een blaadje met dilemma's. Met een paar leuke dilemma's. Spannend. Ik ben benieuwd. Dus, wat heb je voor ons in petto? Ik heb wat voor jullie in petto. Even kijken. Stel, je ouders willen dat je naar school A gaat. Mm-hmm. Maar jij wil naar school B. Oh. Wat doe je? Nou, dat is een meningsverschilletje dan. Ja. Moet je over praten. Al best wel een belangrijk meningsverschil. Ja. Maar kijk, zelf zou ik gewoon echt volledig tegen mijn ouders ingaan. Ik zou zeggen van, nou hoor eens, ik ga naar die school, jullie niet. Maar hoe zouden jullie dit doen? Ja, ik denk het eigenlijk ook. Maar ja, wat je ouders vinden is eigenlijk ook wel belangrijk. Maar uiteindelijk gaat het toch wel wat jij vindt. Ja, en je toch? Neemt het wel mee, denk ik. Maar wat zouden jouw ouders beter weten hierin? Wat... Nou ja, misschien ben je jong en vind je het moeilijk om een keuze te maken. En zij zijn misschien wat ouder, meer volwassen, bla bla bla. Hebben meer informatie. Maar tegelijkertijd moet je toch ook die les hebben van keuzes maken. Dat is belangrijk, hè? Dat is echt een ding. Ja, en ook fouten maken. Je leert inderdaad. Er veel van. Nou ja, fouten, middelbare school kiezen, dat is wel een ding. Ja, maar ja, kan gebeuren. Jaar. Kan gebeuren, inderdaad. Ja. Nou, en je kan altijd nog wisselen, hè? Klopt. Geen zin. Als het wisselt. Heb je er nog eentje? Ik heb er nog één. Oh. Ik heb zelfs nog twee. Twee. Even kijken. Liever een goed wiskundelokaal of liever een hele mooie gymzaal? Dames. Oh. Nou, die vind ik onwijs lastig. Ja? Ja? Nee. Nee. Wat dan? Ik denk dat ik het wel weet. Ja, wat zeg jij? Jullie vinden vast allebei mooie gymzaal. Ja zeker. Ja. Waarom? Nou, omdat een wiskundelokaal maakt me niet zoveel uit. Oh, ik denk toch wel eerder een goede wiskundelokaal. Oh, ja. Ik ga ook voor wiskundelokaal. Ja, zeker. Ja, ik ga voor de gymzaal. Ja? Ja. En waarom? Vertel. Nou, dan heb je gewoon goede... Kan je leuk trefballen met z'n allen. Ja, en wiskunde, je kijkt toch in je boek. Nee, maar je kijkt in je boek. Maar wiskunde is gewoon een vak waar je echt... Tenminste, waar ik echt mijn hoofd erbij moet houden. Ik bij gym... Ja? Jij moet je hoofd erbij houden, zeg je. Nee, je moet juist wegduiken met je hoofd, anders krijg je een bal er tegenaan. Ja, nou, wiskundelokaal. Wiskundelokaal. Gymzaal. Wiskundelokaal, hè? Ja, oké. Okay. Gymzaal gewoon, precies. Let op. Liever naar een hele slechte school, waar al je vrienden, al je bradda's op zitten. Of liever naar een super mooie school, een goede school, waar nul vrienden heen gaan. Maar dat zijn dus je vrienden van de basisschool dan? Ja, wel je vrienden van je basisschool. Maar je kan ook al vrienden... Laten we van het ergste uitgaan. Dus die hele goede school, daar zitten nul vrienden op. Mm-hmm. En je gaat ook nul vrienden vanaf de basisschool gaan erheen. Oeh. En andersom bij die slechte school. Dat is een moeilijke, want je wilt natuurlijk ook plezier hebben. Ja, dat is ook maar goed school, voor je mentale, toch? Maar de lessen zijn ook belangrijk. Ja, goede school heb je wel veel aan. Tenminste, zeker als je er een tijdje op zit. Wat zouden jullie doen? Nou, keuze maar. Kom op, dames. ik zou gaan voor een goede school.
Maar ik denk zie daar maar weer vrienden te maken. Ja, je maakt toch nieuwe vrienden. Ja, toch? Je zit er ook een beetje met mensen die hetzelfde denken als jij. Als je goed bent verplaatst en zo. Ja. Dus ik zou denken, gewoon een goede school. Ja, iedereen maakt nieuwe vrienden. Dus ga je naar de middelbare school? Maak je geen zorgen. Nee. Je maakt vast nieuwe vrienden. Dat komt vast goed. Inderdaad. En wij hebben het hartstikke naar ons zin op de middelbare school. Echt naar mijn zin. Ik ook. Ja, ik vind het ook veel leuker dan de basisschool. Ja, het is zo anders. Gewoon iedere keer les met anderen. En het wisselt lekker snel. Ja. Gewoon telkens inderdaad een beetje verandering. En dat had je op de basisschool natuurlijk niet. Ja. Dus dat is eigenlijk wel gewoon beter. Ervaar jij dat ook zo? Ja. Ja. En ik kan trouwens nog even terugkomen op dat dilemma. Mm-hmm. Even als bruggetje. Ik had ook, toen ik naar de middelbare school ging, had ik geen, of ja, één. Ik had één vriend, volgens mij. Ja? Wow. Die vanaf de basisschool mee ging, die ik dan ook zag. Ik creëerde wel nieuwe gelijk in de eerste klas, die ook van de basisschool kwamen, maar waar ik eerst geen vrienden mee was. Dus zo zie je maar dat het niet heel erg uit zou moeten maken. Nee, en het maakt ook allemaal niks uit. Het valt allemaal op zijn plek, uiteindelijk. Ja. Uiteindelijk komt het helemaal goed. Precies. Je geen zorgen. Maak je geen zorgen. En geniet ervan. Dat was het voor vandaag. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En vergeet niet om deze podcast zoveel mogelijk te delen. En ons te volgen op alle sociale media platformen. En tot de volgende keer. Doei doeg! Tot ziens. Doei doei!